Let me tell you about the birds and the bees and the flowers and the trees and the moon up above and a thing you call love. Hoi! Fijn dat jullie er allemaal bent. Het is namelijk zo, wij hebben hier gisteren een heel spectaculaire, mooie, fantastisch moment gehad. Er is hier een bevalling geweest van wel iets heel bijzonders. En dat wou ik jullie even laten zien. Dus kijk even mee. Nee, ze is er nog niet. Maar ze komt er zo aan. Maar het is heel erg druk daar. Die hebben wel 3 of 4 gezinnen op in een dag, heb ik gehoord bij Pantin Vivant. Gekkenhuis. Hoi. Oh. Ja, sorry, nee, ik zie nou dat jij het Pantijn op uw jas staan. Ik heb echt iemand van Vivant aangevraagd. Dus nee, ik kan u helaas niet binnenlaten. Sorry! Hoi! Hey, wacht, zie ik nou Vivant op dat pak staan? Sorry, ik kan jou niet binnenlaten, want ik woon in Uden. En in Uden is het echt werkterrein van Pantijn, dus die verwacht ik. Sorry, ik kan jou niet binnenlaten. Houdoe! Hoi! Hey, ben ik er nou alle twee? Pantijn en Vivant. Het maakt ook niet uit. Iedereen is hier welkom. Kom lekker binnen. Welkom, hè? Deze kant op, want we gaan naar boven. Wacht hier maar even, dan kijk ik even hoe ver ze zijn. Oh, het gaat zo goed. Ze zitten ongeveer op 2 centimeter en het is prachtig om te zien. Het zijn allemaal elementen die hier bij elkaar komen. Het lijkt wel een soort joint venture. Dat het allemaal bij elkaar komt. Prachtig. Ja, 7 centimeter. Echt waar, 7 centimeter. Maar wat bleek nou? Nou bleek het in de stuit te liggen. Dus ik wou eerst een knip zetten. Wou ik even doen. Want mijn stuit mag eigenlijk niet thuis blijven. Dus ik dacht, nou we doen het toch even snel. Ik ben naar binnen gegaan. Ik heb het vastgepakt. Ik heb het omgedraaid. Het was echt zweet. Tranen zijn erbij gekomen. Over een moeilijk proces gesproken. Maar de neuzen liggen dezelfde kant op. Toch? Ja, ze staan allemaal dezelfde kant op. Oh, ik ga even naar binnen. Kom eraan. Ja, kom eraan hè. Oh. Deze heb ik niet meer nodig. Altijd is kortjakje ziek. En dan stoppen, anders krijg je hyperventilatie. Oh, we zijn het laatste randje aan het wegpuffen. Echt waar. 9,5 centimeter. We zijn er bijna. De apotheose. Het moment suprême. Waar het om gaat. Wat gaat het worden? Nou maakt het mij niet uit wat het gaat worden. Echt waar. Bij men is alles welkom. Maar dit trek ik niet als amateur. Echt waar. Ik ga dit niet doen. Als amateur hoorden dit soort bevallingen niet te doen. Dat horen jullie te doen. Als professionals. Als enige echte professionals. Dus ga de jullie maar naar binnen. Oh. Dat was gisteren een prachtige, mooie bevalling. Maar nou gaan we vandaag proosten op dat moment. En Erik, ik heb een verrassing voor jou. Ik heb het geboortekaartje. Ach, je meent het. Ja, yeah. Yeah. Ben je er klaar voor? Ja, dat zie ik. Erik, wat ben je toch een jankert. Ja, dat is zo mooi.